Hoofdstuk 2, paragraaf 3. Weerstand en geleidbaarheid. Nou, de les voordat we dit gaan behandelen, ga je eerst een practicum doen. En als het goed is, dan verraden we alvast wat, krijg je uit een van de dingen die je bij het practicum gaat meten, deze grafiek. En je moet een U tegen I diagram maken, een UI diagram, dus U verticaal, I horizontaal. En als het goed is, vind je zo'n lijn. Expres hebben we de getalletjes even weggelaten. Dat kan je. Anders zouden we te veel verraden. Nou, je bent niet de eerste die dat gaat vinden. Dat deed namelijk Georg Simon Ohm als eerste. En die vond dat de verhouding tussen U en I constant is. Dus de verhouding tussen spanning en stroomsterkte is een constante. Wel onder een bepaalde voorwaarde. Er moet namelijk gelden dat gedurende het experiment de temperatuur constant blijft. Dus bij een gelijkblijvende temperatuur is de verhouding U gedeeld door I constant. Oftewel U en I zijn recht evenredig met elkaar. En dat zie je dus terug in deze grafiek als een rechte lijn door de oorsprong. Ja, zo'n constante. Zo'n constante moet wel iets betekenen. Als je zo'n verband hebt tussen twee grootheden, zoals hier spanning en stroomsterkte, dan moet die constante die eruit komt, die evenredigheidsconstante, moet een betekenis hebben. Dat heeft meneer Georg Simon Ohm ook gedaan. En hij zei dat is de weerstand. En de weerstand is een getal. En dat geeft aan hoe moeilijk stroom door een geleider gaat. Of beter gezegd, hoe erg een bepaalde geleider de weerstand of de stroom tegenwerkt. Daar zit dus, daar heeft hij een symbool aangegeven, de hoofdletter R. En die staat voor het Engels voor resistance. En de eenheid erbij is de ohm, vernoemd naar, nou je raadt het wel, en de formule die erbij hoort, R, weerstand, is U, spanning, gedeeld door stroomsterkte I. Weerstand in ohm is spanning in volt, gedeeld door stroomsterkte in ampère. Maar toen men natuurkundig onderzoek ging doen en verder ging kijken naar materialen, bleek dat de weerstand eigenlijk helemaal geen goede grootheid is om naar te kijken. Je moet eigenlijk helemaal niet kijken hoe erg een geleider de stroom tegenwerkt, maar juist hoe erg die het meewerkt. Daarvoor is een andere grootheid ingevoerd die er heel veel op lijkt, de geleidbaarheid. Hoe makkelijk stroom door een geleider gaat. Nou, die heeft als symbool de G gekregen en die komt van het Engelse conductance. Oh ja, daar hebben we weer zo'n verhaal. Van de C was al gebruikt, dus moest er een symbool gekozen worden wat er qua vorm zoveel mogelijk blijkt. Dat is de hoofdletter G geworden. Daar zit ook een formule aan vast. G is I gedeeld door U. Geleidbaarheid is stroomsterkte gedeeld door spanning. Dat is natuurlijk het omgekeerde van wat we hierboven zagen. Dus de geleidbaarheid is ook gelijk aan 1, het getal 1, gedeeld door de weerstand R. Nou, toen men de eenheid ervoor wilde gaan bedenken, ontging men ook niet de overeenkomst met de weerstand. Het is eigenlijk omgekeerde weerstand. Dus men bedacht, dat kan wel leuk de eenheid mo krijgen. Met als symbool zelfs een ondersteboven omegaatje. Was heel leuk bedacht, maar een uitvinding van een tijdje later stond dat toch een beetje in de weg. Namelijk de typemachine. Daar kon een lettertje mo niet voor gemaakt worden. Althans kon wel, maar dat zou te duur worden. Dus heeft men toch maar bedacht een tweede naam voor dezelfde eenheid te bedenken. En dat is de Siemens geworden. De hoofdletter S. Tegenwoordig met onze moderne techniek en computers. Ja, je ziet hem hier voor je. Is het best wel mogelijk om de mo weer te maken. Dus hij is toch wel weer op de terugkeer. Nou, dan krijgen we dus zo'n vorm, maar lang niet alle geleiders eraan. Nou, dit zijn geleiders die voldoen hieraan, dat noemen we dan ohmse geleiders. Die herkennen we aan een rechte lijn door de oorsprong. Al het andere dan een rechte lijn door de oorsprong, dat noemen we een niet-ohmse geleider. Dus dat moet je kunnen herkennen. Een wel-ohmse of een niet-ohmse geleider. En als het goed is, dan heb jij ook al een niet-ohmse geleider gevonden in je practicum. De weerstand van een draad. Als er stroom door een draad gaat, geeft die weerstand. Elke geleider geeft weerstand. Waar komt het nou vandaan? Waarom geeft een draad nu eigenlijk weerstand?
Nou, dat heeft te maken met die, ja, die stroom die door die raad heen gaat. Maar waardoor dan eigenlijk? Nou, het antwoord is, wat is nu eigenlijk stroom? Nou, stroom zijn elektronen die door die raad heen moeten. We hebben al eerder gezien in paragraaf 1 dat een draad wordt gemaakt van atomen. En zodra die atomen, of metaalatomen, in een draad aan elkaar gezet worden, dan gaan de buitenste elektronen zwerven. Maar wat ze dan achterlaten zijn positieve ionen. En elektronen zelf zijn negatief. En je voelt hem al aankomen. Positieve ionen, negatieve elektronen, die trekken elkaar aan. Oftewel, ze gaan wel zwerven, maar ze worden toch een beetje tegengehouden door die positieve ionen die achterblijven. Nou, het rooster van ionen, dat ionenrooster, houdt de elektronenzee, probeert het bij zich te houden. Het is er niet sterk genoeg voor om ze echt vast te houden, maar wel sterk genoeg om ze tegen te werken. Daarbij geldt natuurlijk dat als de ionen harder aan de elektronen trekken, dus een grotere kracht uitoefenen, dan betekent dat natuurlijk ook dat de elektronen meer weerstand ondervinden. Dus dan wordt de weerstand hoger als de ionen sterker aantrekken. Dus het metaal bepaalt eigenlijk de weerstand. Moet je mee kunnen rekenen? De weerstand van een draad wordt bepaald door de bouw van de draad. En nu gaan we even voor een mooie wiskundige vorm, zoals een cilinder of een balk. Dan geldt de volgende formule voor de weerstand van een draad. En die wordt bepaald door, nou ja, we zeiden het net al, de stof waarvan je de draad maakt. Dat is dan een materiaalconstant en die heet de soortelijke weerstand. De lengte van de draad. Als de draad langer is, dan zullen de elektronen door langs meer ionen moeten. Worden ze langer tegengewerkt. Dat betekent dus een grotere weerstand. Maar de dikte van de draad, de doorsnede oppervlakte, die werkt juist weer mee. Want als je dus een draad dikker maakt, dan hebben de elektronen als het ware meer ruimte om te bewegen. En daardoor gaat dan de weerstand omlaag. Levert ons de volgende formule op. R, weerstand, is soortelijke weerstand, rho, te halen uit binas, let op het goede kolommetje, maal de lengte van de draad gedeeld door de doorsnede oppervlakte. Oh, waarschuwing! Die rho, die kennen we natuurlijk ook al, want dat is ook het symbool voor de dichtheid. En om het nog iets leuker te maken, die staan nog ook nog een keer in dezelfde tabel van binas. Oh ja, voor het geval je even afvraagt, deze formule staat niet bij deze paragraaf in het boek. Maar hij is wel degelijk examenstof. Want in hoofdstuk 7, wat je volgend jaar gaat krijgen, staat hij toch alsnog als centraal examenstof. Dus waarom zou je hem niet nu alvast een keertje leren? Ben je er alvast mee? Heb je er alvast mee kennis gemaakt? Maakt het volgend jaar weer een beetje makkelijker. Nou, hoe zit het dan ook nog met weerstand en temperatuur? Met metalen draad hebben we net al gezegd, bestaat uit metaalionen en vrije elektronen. Elektronen die zwerven. Nou, we hadden al gezegd, de metaalionen trekken de vrije elektronen aan, omdat de metaalionen positief zijn en de elektronen negatief. En positief trekt negatief aan, dus probeer het tegen te houden. En, weet je het nog uit de tweede klas? Moleculen bewegen altijd, dus die ionen, metaalionen, die trillen. Dus de metaalionen zijn nodig voor de elektronen om te kunnen overstappen, want anders is er geen connectie tussen de verschillende atomen en kunnen de elektronen niet bewegen. Maar ze trekken ze wel aan, ze zijn als het ware een beetje plakkerig voor ze. Ze vormen het pad waar de elektronen langs moeten, maar ze plakken wel. En dan trillen ze ook nog. Dus probeer je even in te denken dat jij moet lopen door een doolhof, waarvan niet alleen alle wanden plakken, dus de vloer ook, en de plafond ook, en de wanden naast je ook. En die wanden bewegen ook nog eens een keer. Dat is waar elektronen mee te maken hebben. En dan gaan we de temperatuur nog eens een keer opvoeren. En wat gebeurt er dan met het trillen van de metaalionen ook alweer? Ja, die gaan harder trillen. En als ze harder gaan trillen, betekent dus dat dat doolhof waar je doorheen moet, ook die alle wanden harder gaan trillen. Loopt het moeilijker of loopt het makkelijker? Nou, dat loopt moeilijker natuurlijk. Dus de weerstand gaat omhoog. Dus bij een metalen draad gaat de weerstand omhoog als de temperatuur toeneemt. En verrassing. Er zijn ook dan weer draden waarbij de weerstand
afneemt als de temperatuur toeneemt. Het zijn zogenaamde NTC's, Negative Temperature Coefficient. Wat moet je daar dan mee? Hoe kan dat nou? We hebben toch net beredeneerd dat die weerstand toeneemt? Ja, voor metalen. NTC's zijn niet van metalen. Die worden gemaakt van halfgeleiders. Halfgeleiders lijken een beetje erop. Alleen die laten hun elektronen eigenlijk niet heel graag los. Het zijn ook geen isolatoren, het zit er een beetje tussenin. Die elektronen zitten wel vast, maar je kan ze wel los krijgen. Maar dan moet je energie toevoeren. En een van die manieren om energie toe te voeren is de temperatuur laten stijgen. Nou, dan gaan dus die elektronen komen los. Maar ja, dan zijn er gewoon simpelweg meer elektronen. Metalen zijn PTC's, Positive Temperature Coefficient. Hetzelfde aantal elektronen blijft hetzelfde. Wat harder trillen werkt ze harder tegen. Bij NTC's werkt het harder trillen de elektronen ook meer tegen. Maar er komen simpelweg een heleboel elektronen bij om te gaan geleiden. Dus dat wint van het effect van het harde trillen. NTC's, halfgeleiders. PTC's, metalen. Kan je nou nog meer met die NTC's dan alleen maar met temperatuur die elektronen vrijmaken? En het antwoord is ja, dat doen we met de zogenaamde LDR. En dan krijgen we ineens dat we de energie gaan toevoeren in de vorm van licht. LDR staat dan voor Light Dependent Resistor. Lichtafhankelijke weerstand. En dat is dus ook een halfgeleider materiaal. En dat betekent simpelweg meer licht, meer energie, meer elektronen. Dus als de belichting op een LDR omhoog gaat, gaat de weerstand omlaag. Maar de meeste toepassingen van de halfgeleiders zien we tegenwoordig in zogenaamde diodes. En diodes zijn nog leuker. Ga je ook elektronen vrijmaken of juist opsluiten met behulp van stroom. Je gaat elektronen sturen met stroom. Nou, hier zien we een schakelingetje. En let op dat daar een symbooltje in zit wat je kunt omkeren. Die bovenste, in die schakeling, daar gaat het lampje branden. Maar in die onderste, niet. En hoe kan dat nou? Nou, dat heeft dus alles te maken met dat dingetje wat erbij staat. Dat rare symbooltje wat je kunt omkeren. Dat staat voor een diode. En een diode is, zou je kunnen zeggen, een eenrichtingscomponent. Een eenrichtingsweg voor elektronen. Voor elektrische stroom. Dit is het symbool daarvoor. Een driehoekje en een streep. Eigenlijk die driehoekje is een pijlpunt. En als je nou vanaf de richting van de pijlpunt gaat, dan moet dat de geleidingsrichting, de elektrische stroom in de geleidingsrichting betekent. Hij gaat door. Maar kom ik van de andere kant af, loop ik als het ware tegen de muur aan. En dat noemen we de sperrichting. Nou, mocht je ooit verder gaan in de elektronica, dan zal blijken dat het leven niet zo simpel is als het zonder meer hier staat. Geleidingsrichting, gewoon je zet de stroom er aan de ene kant op en hij gaat er doorheen. En je zet de stroom de andere kant op en hij werkt er tegenaan. Maar als je met hele kleine stroompjes moet werken en met hele belangrijke kleine spannetjes en alles moet dicht op elkaar gepropt worden, zoals denk in je mobiel of misschien zit je deze op een monitor te kijken, daar zitten ook allerlei kleine componenten in. Daar moet bij het ontworpen rekening gehouden worden dat een diode het verhaal ietsjes complexer is. Namelijk, in de geleidingsrichting moet je eerst wel de drempelspanning aanleggen. Anders gaat in de geleidingsrichting ook nog steeds niks werken. Heb jij een diode met een drempelspanning van, laten we zeggen, 0,7 volt en die bestaan. Als jij dan in de geleidingsrichting een spanning zet van 0,6 volt, jammer dan, gaat er nog steeds geen stroom doorheen, ook al staat die in geleidingsrichting. Je moet een spanning hebben van 0,7 of meer. Maar dan gaat die ook. Boven de 0,7 gaat het gewoon er doorheen. En in de andere richting moet je er ook rekening mee houden dat die weliswaar de stroom tegenhoudt, maar toch ook niet helemaal. Er blijft altijd toch wel iets doorheen lopen. Dat noemen we de zogenaamde lekstroom. Daar heb je in de praktijk, merk je daar niks van. Je kan hem ook vrijwel niet meten. Zeker met de apparatuur die we op school hebben, ga je echt die lekstroom niet meten. Want hij is in de orde van nanoamperes. Maar in die hyperfijne elektronica die je misschien wel in je hand hebt nu om dit filmpje te kijken,
Daar is dat wel belangrijk. Dus daar moeten ze in de gaten houden dat die lekstroom dat daar sprake is. En dat ze die op de juiste manier weten op te vangen. Nou, voor jou is het ver om te weten hoe je daarmee om moet gaan. Maar in ieder geval wel dat je moet weten dat die bestaat. En nou ja, de huiswerkopgaven bestaan ook. En daar kan je nu op gaan richten.